Goedemorgen. Goedemorgen. We gaan beginnen met de 47e Fokdag hier in Tolbert van de Fokvereniging Groningen-Drenthe Combinatie. U ziet hier rubriek 4, de premiekeuring van de Twente Merries. En als eerste nummer 55, Yveske Anna uit de Westeree. Geboren 28 februari 2023. Vader is Gosse, moeders vader Tjalle, Fok en in eigendom van AFPW Kamminga uit de Westeree. In ring 3 zijn we begonnen met de veulenkeuring. Die worden u toegelicht door de jury. En in ring 1 gaan we beginnen met het rondstappen. Rubriek 5, opname 4 jaar en oudere merries catalogus nummer 58 tot en met 63.
baan 1 zijn we aan het wachten op de veulentjes. Hengstveulens die deelnemen aan rubriek 1a. U wordt verwacht in ring 3. Voor de jury staat catalogus nummer 56. Senna, geboren 17 april 2023. Vader is Ulbran. Moeders vader Beert. Gefokt in eigendom van Breeding Farms Navelhof uit Zuidwolde. Dat we in Friesland hebben. In baan 1 gaan we kijken naar catalogus nummer 58. Marta, geboren 7 april 2020. Vader is Alwin, moeders vader Tietse. Gefokt door Annelies van Lok in eigendom van Susanne de Vreza uit Erika.
57 afwezig. Een hele goede morgen. Van harte welkom op de Fokdag Groningen-Drenthe. Ook namens mijn collega's Elle van Gastel en Willem Sonnema. Wij zijn begonnen met de Twente Merries. Catalogus nummer 54 en 57 waren afwezig. En beide Twente zijn teruggekomen voor primering. We beginnen met catalogus nummer 56. Is een rastypisch Twenter met een edel hoofd, mooie halsvorm. Ook voldoende jeugd uitstralend, goede bovenlijn. Kruis zou misschien wat meer lengte mogen hebben. Goede kwaliteit beenwerk, ook fijn beenwerk. In de stap zouden we graag wat meer taktvastheid zien. De draf heeft veel buiging in het achterbeen. Zou daarbij nog iets meer over de rug mogen blijven draven. Krijgt een tweede premie. Catalogus nummer 55 is een goed ontwikkeld Twenter die voldoende rastypisch is, zou iets minder zwaar in de hoofd-halsverbinding mogen zijn. Een lange hals die voldoende verticaal gesteld is, voldoende lang gelijnd, voldoende bovenlijn, romprichting zou iets opwaartser mogen, lang kruis, goede kwaliteit beenwerk. Een Twenter die goed stapt met voldoende tact en ruimte. In draf toont Twenter veel afdruk, kan erin ook schakelen, krijgt een eerste premie. Gefeliciteerd. Voor de jury staat catalogus nummer 59, Rikst S. Rikst is geboren 5 maart 2021. Vader is Gerben, moeders vader Gjalt.
Gefokt door RKA Stoker uit Nijbeets en in eigendom van Ans Dun uit Oude Pekela. Ja, een hele goede morgen hier vanuit baan 1. Ik heet jullie ook van alle harte welkom hier vanuit onze jury. Ik sta hier vandaag met Corrie Terpstra en Frans Mits. Mijn naam is Manuel Gasseling. En ja, alle eigenaren en ook trainingsstallen veel plezier en veel succes vandaag. Wij zijn inmiddels begonnen met rubriek 5. Het is 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Voor ons staat nummer 59. Dat is een langgelijnde merrie die wel een sprekend hoofd heeft, iets lichter in de hoofd-halsverbinding zou kunnen zijn. Een voldoende verticale hals, een sterke bovenlijn, het kruis is voldoende lang, iets hellend. Het beenwerk heeft goede kwaliteit, het achterbeen is wat rechtgesteld. In stap daar zou ze wat meer ruimte kunnen tonen, ook wat meer buiging in het achterbeen kunnen hebben. In de draf daar blijft ze wat op de voorhand, zouden we graag wat meer gedragenheid willen zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Voor de jury staat catalogus nummer 60, Vedra R. van Twillens, geboren 1 mei 2021. Vader is Vonger, moedersvader Gjalt, gefokt en in eigendom van G.J.J. Boersma en J. Bijlaat uit Stegeren. Deelnemers rubriek 7. 4 jaar en oudere stamboekmerries wordt op u gewacht bij de ring. Catalogus nummer 93 tot en met 97. Catalogus nummer 93 tot en met 97. Er wordt op u gewacht in baan 2. In baan 2 gaan we verder met rubriek 7, premiekeuring 4 jaar en oudere stamboekmerries. 94 staat voor de jury Geertje van Tekla Staten, geboren 28 februari 2018. Vader is IJse, moedersvader Norbert, gefokt door B. van der Meulen Sijbesma en H. van der Meulen uit Twijzelerheide en in eigendom van A. Hoekstra uit Boerakker.
In baan 1 gaan we kijken naar catalogus nummer 61, Rienke van het Geershuis. Geboren 3 mei 2021. Vader is Waander, moedersvader Mijnse. Gefokt door Jarno en Roy Ilbrink uit Bargem. In eigendom van C. Hiemstra uit Wittelte. In baan 2 hebben we 93 Twirre, geboren 17 mei 2014. Vader is Bente, moedersvader Wiert. Gefokt door U. Hiemstra Bakker uit Detgem in eigendom van M. Pluim uit Anlo.
Dan gaan wij verder met de uitslag van nummer 61. We merken die voldoende lang gelijnd is, ook wel hoogbenig is. Het hoofd is voldoende sprekend, iets lang. De hals heeft voldoende lengte, is iets horizontaal gesteld. De hoofd-halsverbinding zou iets lichter kunnen zijn. Wel een voldoende sterke rug. Het kruis heeft ook lengte, is wat hellend. Het beenwerk aan zich heeft voldoende kwaliteit. We zouden wel graag de voorbeenstand correcter willen zien. In de stap daar zien we wel een goede ruimte. Achterbeen sluit voldoende aan. In de draf daar zien we toch wel een iets hoger ritme. Zou die wat meer tot dragen kunnen komen. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek. In baan 1 kijken we naar nummer 62. Mary is geboren 19 mei 2021. Vader is Elias. Moedersvader Timon. Gefokt door W. Baron en I.G. Baron in Niebert. En in eigendom van P. Spaan en I.G. Baron eveneens in Niebert. En in baan 2 kijken we naar hoofdstel nummer 95. Mente ADV. 13 maart 2020 geboren. Vader is Michiel. Moedersvader Deutsen. Gefokt en in eigendom van A. de Vries ter Band. Oproep aan de eigenaren van de hengstveulens. Er wordt op u gewacht in baan 3. Hengstveulens graag melden bij de voering van baan 3.
In baan 2 gaan we kijken naar Nienke van Bokkum. Geboren 27 maart 2020. Vader is Teun. Moeders vader Fabe. Gefokt door B. de Boer uit Nes. In eigendom van Anna Steenstra uit Vegelingsoord. In baan 1 gaan we kijken naar nummer 63, Renske van Tessa. Geboren 12 juni 2021. Vader is Marcus. Moeders vader Wisse. Gefokt door J. van het Ende uit Wezep. In eigendom van G.J.J. Boersma en J. Bijlaat uit Stegeren.
We zijn verder gegaan met de rubriek graadverhoging voor stamboekmerries. Catalogus nummer 96 is een merrie met voldoende jeugduitstraling. Een merrie die wat rasuitstraling betreft iets meer behang zou mogen hebben. Wel een goede halsvorm. Merrie met een sterke bouw, sterke bovenlijn. Kruis zou wat minder hellend mogen. Is met name in de lendenen erg sterk. En dat zie je ook wel een beetje terug in beweging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In de stap zouden we graag meer tact zien. In draf heeft de merrie voldoende techniek, maar zou daarbij meer ruggebruik mogen tonen. Wordt vandaag niet geprimeerd. Maar die ga ik zo meteen wel even. In baan 1 gaan we kijken naar een bijschrijving 117. Soeske van familie Geertsma. Soeske is geboren 20 juli 2021. De vader is Menne. En in baan 2 gaan we kijken naar 97. De laatste van deze rubriek 7. Maaike B. van de Vennehoeven. Geboren 31 maart 2025. Vader is Tiemen. Moeders vader Leffert. Gefokt en in eigendom van H. Bies uit 1.
We gaan in ring 1 kijken naar Rikst RV. Dat is catalogus nummer 119, bijschrijving. Rikst RV, geboren 30 maart 2021. De vader is Teun, moedersvader Olof, gefokt door El Veenje van der Leij uit Garijp. In eigendom van Rimco Veenje, eveneens uit Garijp. Ja, dan gaan we over tot de toelichting van de rubriek graadverhoging voor stamboekmerries. Catalogus nummer 96 is niet geprimeerd. We beginnen bij catalogus nummer 93. Dat is een iets klassiek beknopt aandoende merrie die voldoende rasuitstraling heeft, een edel hoofd, voldoende behang, hals heeft voldoende lengte, zou iets verticaler gesteld mogen zijn. Merrie mag dus iets langer gelijnd zijn, voldoende bovenlijn, zou ook wat hoogbeniger mogen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, voorbeen is week gecoat, de stap is kordaat, ruim met voldoende lichaamsgebruik. In draf zouden we de merrie juist wat meer lichaamsgebruik laten zien. En de draf is voldoende ruim, maar blijft wat op de voorhand. Zou wat meer schoudervrijheid mogen tonen. Merrie krijgt een derde premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 95. Is een voldoende lang gelijnde merrie die iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Merrie met voldoende rasuitstraling. Bovenlijn is sterk genoeg, zou iets meer bespierd mogen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Stap is actief, maar zou wat meer mogen aansluiten en wat meer buiging in de sprong mogen tonen. De draf is goed, met voldoende zweefmoment en veel techniek. Zou erbij iets meer oprichting mogen tonen. Een derde premie. Gaan we verder met catalogus nummer 97. Is een merrie die veel rasuitstraling heeft, die iets meer jeugd zou mogen uitstralen voor de leeftijd. Merrie die een voldoende bovenlijn heeft, voldoende kruisligging. Zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Merrie heeft voldoende tact en ruimte in de stap. In de draf blijft ze in een hoog ritme draven en zou ze meer lengte mogen laten zien. Merrie krijgt een derde premie. En dan op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 94. Een grootramige merrie met veel behang. Merrie die voldoende bovenlijn heeft, een lang kruis. Merrie met hele grote hoeven, goede kwaliteit beenwerk. De stap heeft voldoende tact, zou iets krachtiger mogen. In draf waardeert de merrie zich op, met veel afdruk in de draf, veel ruimte. Merrie wordt vandaag bevorderd tot ster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Verzoek voor de deelnemers aan rubriek 8a, 4 tot en met 6-jarige stermerries. U mag naar de vooropstelling bij baan 2. Catalogus nummer 98 tot en met 103.
Ja, wij gaan verder met de uitslag van rubriek 5. In totaal 7 paarden gekeurd, 5 terug voor primering. We beginnen met paard nummer 58. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat. Zou iets meer jeugd kunnen uitstralen. Wel veel behang heeft. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal voldoende lengte. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis zien we graag wat minder hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In stap, daar zouden we graag zien dat het voorbeen wat verder naar voren wordt gezet. Wel voldoende takmatig. In draf of voldoende ruimte. Maar blijft daarin wat op de voorhand. Zou iets meer gedragenheid willen zien. Maar is totaliteit vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. (117). Dat is wel een hoogbenige merrie die een voldoende romprichting heeft. Zou iets sprekender in het hoofd kunnen zijn. De hoofd-halsverbinding zouden we iets lichter willen zien. Wel een voldoende verticale hals, wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, zouden we graag minder hellend zien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is ook voldoende rechtgesteld. In stap, daar zien we voldoende takmatig, maar zouden we wat meer buiging in het achterbeen willen zien. In draf maken ze voldoende houding, ook voldoende buiging in het achterbeen. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 60, voldoende langgelijnde merrie, voldoende sprekend in het hoofd. Ook een iets lichtere hoofd-halsverbinding zouden we graag willen zien. De hals is wel verticaal, maar zouden we graag wat meer lengte willen zien. Verder wel een voldoende sterke bovenlijn. Kruis, voldoende lengte, iets hellend. Beenwerk heeft aan zich voldoende kwaliteit. Achterbeen zouden we graag minder sabelbenig zien. Er is ook wat weekgekoot in het voorbeen. In stap zien we voldoende ruimte, dus daarin ook wel takmatig. Voldoende buiging in het achterbeen. In draf, daar zouden ze het voorbeen iets verder weg kunnen zetten. Wel een goede buiging in het achterbeen, toont daarin ook wel voldoende gedragenheid. Maar gezien de kwaliteit beenwerk vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan 119, dat is een langgelijnde merrie die een voldoende romprichting heeft. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal met een goede lengte. Wel een sterke bovenlijn met een goede lendene aansluiting. Kruis heeft veel lengte, is wel iets hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In stap, daar zien we een goede ruimte in het voorbeen. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. Stapt ook heel makkelijk door het lichaam. In draf, daar zien we voldoende krachtige draf met een goede gedragenheid. Deze merrie nemen we op in het stamboek. Wordt ster verklaard met een tweede premie. Ja, en dan op kop in deze rubriek nummer 63. Dat is een jeugdige merrie die een goede romprichting heeft. Ook een sierlijke beleiding heeft. Sprekend hoofd, goede halsvorm, veel lengte in de hals ook. Correcte bovenlijn. Kruis is goed gelegen met een goede lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Royale hoef eronder. De stap zal misschien iets ruimer kunnen, maar is wel voldoende takmatig. In draf, daar zien we een krachtige draf. Die een goede buiging in het achterbeen heeft en vertrekt ook mooi in balans. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster verklaard met een eerste premie. Eigenaren van harte. In baan 2 hebben we inmiddels de tweede merrie in de ring. Hoofdstander 101, Mara van Kloos Sigma, geboren 16 februari 2020. Vader is Teun, moeders vader Lies. Gevolgd wordt D. Sigma van Noppen en eigendom van Eva Bos, Zand uit Stien.
Hoeve van familie Eckhart uit Kees. Nummer 99 blijft in rubriek 8a afwezig. Gaan we in baan 1 verder met de 3-jarige veulenboekmerries, catalogus nummer 64 tot en met 70 en een bijschrijving 120 over naar de vooropstelling van baan 1. In baan 2 gaan we kijken naar nummer 100. Madame S.W., geboren 11 februari 2020. Vader is Omer, moeders vader Tjaarda, gefokt en in eigendom van S. Wind uit Nijeveen. En u ziet het, in baan 1 gaan we verder met rubriek 6a. U kunt catalogus nummer 65 en 66 doorstrepen. 65 en 66 blijven afwezig. En we hebben een bijschrijving nummer 120. Tekla van der Gooyenga Mieden.
Verzoek voor nummer 102 en 103. Graag melden bij de ingang van baan 2. 102 en 103. Nog een mededeling voor nummer 55 en nummer 63. Dat zijn eerste premie op kop geplaatste paarden die terug mogen komen voor de kampioenskeuring. Er wordt jullie een box aangeboden, dus deze paarden hoeven niet lang te wachten op de trailer. Ze mogen hier, als je hier door de grote deur naar binnen gaat, er staan een aantal concoursboxen. Daar kunt de paard rustig wachten voor de kampioenskeuring. Dus nummer 55 en nummer 63 zijn tot nu toe aangewezen voor de kampioenskeuring.
We zien in baan 2 catalogus nummer 102 Maribel. Geboren 12 mei 2020. Vader is Jouwe, moeders vader Deutsen. Gefokt door Ahol uit Wadernooien en in eigendom van Thilo Hana uit Rennes. In baan 1 hebben we catalogus nummer 69. Victoire Hera Duberry, 23 maart 2022 geboren. Vader is Tiemen, moeders vader Sjouke. Gefokt door Earl Harras Duberry en in eigendom van J.C. van der Ark en P. Wijbega uit Oudwoude. Herstel, ik had een fout in mijn administratie. Nummer 63 is niet lid hier van de fokvereniging, dus dat paard wordt niet uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Nummer 55 wel, nummer 63 niet. We zien de laatste deelnemer in de categorie 8a. Catalogus nummer 103. Noflik Sterre van de Mesken. Geboren 13 juni 2020. Vader is Willem. Moeders vader Torben. Gefokt door de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. In eigendom van Theo Rijn uit Voorst.
1 hebben we voor de jury catalogus nummer 68. Vida L.J., geboren 18 maart 2022. Vader is Jouwe, moedersvader Norbert. Gefokt door L. Jansma uit E. in eigendom van W.J. van de Ploeg uit 1. Ja, rubriek 8a zien we graag de volgende paarden terug. 102, 98, 100, 101 en 103. De eerste rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Afwezig was catalogus nummer 99 en alle merries die gekeurd zijn, die zijn weer teruggekomen. En die horen hier of ze worden aangewezen voor de centrale keuring of niet. Te beginnen met catalogus nummer 103. Is een iets beknopt aandoende merrie
met voldoende rasastraling zou iets meer behang mogen hebben. En de hals zou wat verticaler gesteld mogen zijn. Merrie die evenredig gebouwd is, kruis zou wat meer lengte mogen hebben. Beschikt over een fijn en droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact, maar zou krachtiger mogen. De draf blijft een beetje hectisch en het achterbeen zou meer tot dragen mogen komen. Mooie stermerrie, maar vandaag geen aanwijzing voor de CK. Gaan we verder met catalogus nummer 101. Merrie met een lange horizontaal gestelde hals, edelhoofd. Merrie die iets ruimer gelijnd zou mogen zijn. Goede bovenlijn, kruis is lang maar hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim met veel lichaamsgebruik en taktmatig. In draf toont de merrie tact, maar zou ze meer mogen doortreden met het achterbeen. Hele mooie stermerrie, maar geen aanwijzing voor de CK. Dan komen we bij catalogus nummer 100. Is een ruim voldoende rastypische merrie met een edel hoofd en veel behang. Merrie is erg strak in de bovenlijn, heeft een goede romprichting, voldoende droog beenwerk. Het is een merrie die zich opwaardeert in beweging. Hele goede stap met veel lichaamsgebruik, veel tact en ruimte. In draf toont ze ook het achterbeengebruik met veel ruimte en goede balans in de wendingen. Ze heeft dat ook, de goede bewegingen heeft ze ook bevestigd in een test, maar die had ze niet nodig. Want aan de hand overtuigde ze zodanig dat ze wordt aangewezen voor de CK. Ja, dat betekent dat 98 ook wordt aangewezen. Langgelijnde merrie met veel behang. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een hele lange hals die wat verticaler gesteld mag zijn. Een goede bovenlijn. Mag nog wat aan bespiering binnen. Merrie die grote hoeven heeft. Voldoende droog beenwerk. Met veel lichaamsgebruik. En met veel afdruk draaft deze merrie ook een uitnodiging voor de CK. En dan op kop geplaatst catalogus nummer 102. Een hele rassige merrie. Merrie met een mooi silhouet, jeugdig. Zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Merrie die actief, krachtig stapt met veel ruimte. En met een goed achterbeengebruik daaft. Ook deze merrie zien we graag terug op de CK. Gefeliciteerd. Inmiddels gestart met rubriek 6a. Voor ons staat nummer 68. Nummer 68 is een merrie die wel lang gelijnd is, veel front heeft. Zou iets opwaartser gebouwd kunnen zijn, sprekend in het hoofd, een goede halsvorm, schuinschouder. De bovenlijn zou in het geheel wat sterker aan kunnen sluiten. Het kruis is voldoende lang, iets hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wat royale hoeven. In de draf daar maakt ze wel wat houding. Dan heeft ze toch wel wat moeite het goede ritme te vinden. Maar met name in de stap heeft ze toch wel moeite om de goede tak te vinden. De bewegingsafloop in het voorbeen kan ook wat correcter. Vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. En dat betekent dat we van baan 2, nummer 98, terugzien voor de kampioenskeuring.
zien in baan 1, catalogus nummer 70, Twille VB. Geboren 26 maart 2022. Vader is Friso, moeders vader Wielster. Gefokt in een eigendom van AWM van Blijsem-Duin uit Onstwedde. Rubriek 8b. U wordt verwacht bij de ingang van de ring. 4 tot en met 6-jarige stermerries, catalogus nummer 104 tot en met 108. Er wordt op u gewacht in baan 2. Dus 104 tot en met 108. 4 tot en met 6-jarige stermerries graag melden bij de ingang van de ring. Voor de jury in baan 2 staat catalogus nummer 105, Pleun M. Geboren 19 maart 2021. Vader is Arend. Moeders vader Gjalt. Gefokt door J.W. Marsman uit Marle. En in eigendom van F. de Jong Commerie uit Damwoude.
In baan 1 gaan we kijken naar catalogus nummer 67, Vera R.W. Vera is geboren 27 februari 2022. Vader is Johannes, moeders vader Norbert, gefokt en in eigendom van R.H. Ritsema uit Zuidwolde. Catalogus nummer 106. Pleun van Pellikstuin, geboren 21 april 2021. Vader is Tiemen, moeders vader Dries. Gefokt en in eigendom van C.M. Turksma Bakker en N.S. Gazendam Vorenkamp uit Norg.
In baan 1 staat catalogus nummer 120, een bijschrijving in het programma. 120 is Tekla van Goenka Miede. Geboren 29 april 2022 en de vader is Jurre, moeders vader Tjalle, gefokt en in eigendom van H.R. Brandsma. Voor deelnemers van de Merrie en Hengsteveulens. Er wordt op u gewacht bij ring 3. Ik schat dat de Hengsteveulens nog gekeurd moeten worden. Hengsteveulen eigenaar. Er wordt op u gewacht in ring 3.
Ja, wij gaan over naar de uitslag van rubriek 6a. De 3-jarige Veulenboekmerries. We beginnen met nummer 70. Nummer 70 is voldoende langgeleide merrie, die wat rijker in de rasuitstraling mag zijn, iets spreker in het hoofd zou kunnen. Wat meer halslengte zou niet meer staan. Wel een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis heeft ook wel een goede ligging, een voldoende lengte erin. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, is wel voldoende rechtgesteld. In de stap zien we voldoende takmatig, ook voldoende ruimte in de stap. In de drafte maakt ze houding, maar blijft ze daar iets op de voorhand, zou iets meer in verbinding kunnen lopen. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 64. Voldoende langgeleide merrie. Zo wordt mooi iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. Wel een goede halsvorm. Voldoende lengte erin. Verticaal gesteld. Voor een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. Royale hoeven. Voldoende rechtgesteld. In stap, in ontspanning, dan zien we een goede ruimte. Stapt ook takmatig, makkelijk door het lichaam. In draf, ja, zo ze nog wat aan kracht kunnen winnen, maakt ze wel wat houding. Maar gezien het totaalbeeld wordt deze merrie opgenomen in het stamboek ster met een 2e premie. Dan nummer 69. Ook een langgeleide merrie die goed in verhouding staat. Voldoende sprekend in het hoofd. Een verticale hals die voldoende lengte heeft. De rug is voldoende sterk. Lendenen zou misschien iets sterker aan kunnen sluiten. Wel een voldoende kruisligging en lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit met royale hoeven. De stap is actief. Die ook goed door het lichaam stapt. Ruim met een goede takt. In de draaf voldoende ruimte. Er zal voldoende buiging in het achterbeen. Zal er nog iets meer kunnen reizen in het front. In zijn totaliteit ook goed voor ster met een 2e premie vandaag. Aan nummer 67, ook een langgelijnde royaal gebouwde merrie. Voldoende sprekend in het hoofd, hals is lang, voldoende sterke bovenlijn. Kruis heeft goede lengte, iets hellend. Beenwerk straalt voldoende kwaliteit uit, passende hoeven eronder, voldoende rechtgesteld. Stap is ruim en actief, het achterbeen sluit daarbij goed aan. In draaf voldoende gedragenheid, zou daarbij nog iets meer kunnen reizen in het front. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Dan op kop op deze rubriek 120. Ook een merrie die goed in verhouding staat, voldoende langgelijnd, sprekend hoofd, goede halsvorm, goede lengte in de hals. Sterke bovenlijn, kruis goed gelegen, voldoende lengte erin. Beenwerk straalt ook veel kwaliteit uit, ook fijn beenwerk. In de stap dan zien we een goede ruimte, stapt ook goed door het lichaam. Laat ook een takmatige stap zien. In de draf dan zien we wel voldoende buiging in het achterbeen. Ook deze merrie zou wat meer in balans kunnen draven nog. Maar in zijn totaliteit ook goed voor ster, 2e premie. Eigenaren van harte. In baan 2 hebben we catalogus nummer 108. Roos Anne van Hikkaert. Geboren 8 mei 2021. Vader is Timon. Moeders vader Reinder.
Verzoek voor rubriek 9. 109, 110 en 116 graag naar de vooropstelling van baan 2. We gaan kijken in baan 1 naar rubriek 6b. Volgens mijn administratie blijft nummer 76 afwezig. En hebben we een bijschrijving in de vorm van nummer 121. Verzoek aan nummer 75 zich te melden in baan 1. Roel, blijft 75 afwezig? Oké, 75 blijft afwezig. We hebben in baan 1 catalogus nummer 71, Venetië PJ. Geboren 30 maart 2022. De vader is Ulbran. Moeders vader Tjalle. Gefokt in een eigendom bij J.C. van der Ark en P. Wijbega uit Oudwoude. We gaan verder met de uitslag van de tweede groep 4 tot met 6-jarige sterrenmerries. In deze rubriek allemaal 4-jarige merries. En we beginnen bij catalogus nummer 108. Die mag even hier naar voren komen. Is een langgeleide merrie met een goede randuitstraling, een hele lange hals. Merrie die goed in verhouding staat, voldoende jeukeluitstraling heeft. Merrie die de rechter voorbeenstand correct kan. De stap is ruim en voldoende takmatig. De draf is krachtig, heeft goede balans in de wendingen. Merrie wordt niet aangewezen, daardoor zou de stand van het rechter voorbeen correct
mogen. Gaan we verder met catalogus nummer 104. Merrie met veel behang, sierlijke beleiding. Zoiets lichter in de hoofdhalsverbinding mogen zijn. Merrie beschikt over een goede bovenlijn. Een kruis met veel lengte die een fractie helft is. B-werk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ijverig. In draf toont Merrie een hoog ritme. Ze mist daarbij souplesse en schakelend vermogen. Een hele mooie stem, Merrie, maar geen aanwijzing. Dan moet de beweging overtuigender zijn. Gaan we verder met catalogus nummer 105. Een hele jeugdige Merrie met veel behang, lang gelijnd, goede bovenlijn. Hoeven zouden wat royaler mogen, beschikt over hard beenwerk. De stap is gretig, had een beetje last van spanning, maar als je de spanning loslaat is hij krachtig en ruim. In de draf blijft de Merrie een hoog ritme dragen en zou ze meer ruggebruik mogen tonen. Deze Merrie heeft een ABP-test gedaan en als we die cijfers meenemen, dan kan de Merrie aangewezen worden voor de CK. Gefeliciteerd. Gaan we verder met catalogus nummer 107. Het is een robuuste Merrie met veel statuur. Merrie die sterk gebouwd is, met een goede rondrichting, goede bovenlijn en goede kruisligging. Grote hoeven, droog beenwerk. Merrie die met voldoende tact en ruimte stapt, daarbij wel iets meer buiging en spronggewicht mag tonen. In draf heeft ze voldoende techniek, maar blijft ze wat in een hoog ritme dragen. Met name vanwege het hele fraaie exterieur wordt ze vandaag aangewezen voor de CK. En op geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 106. Merrie met een mooi silhouet. Merrie met een goede kruisligging. Iets naar voren gebouwd. Heeft droog beenwerk. De stap is ruim, actief, krachtig. In draf toont Merrie veel vermogen met een mooi gebruik van het voorbeen. Heeft weinig tempo nodig. De Merrie wordt aangewezen voor de CK. Gefeliciteerd. In de ring 1 gaan we kijken naar catalogus nummer 72. Vere van een Stukken. Geboren 10 april 2022. Vader is Gerben. Moeders vader Lodewijk. Gefokt en in eigendom bij Stoeterij de Stukken uit Wolvenga.
5-schrijver. Geboren 28 mei 2018. Vader is Hette. Moedersvader Heitse. Gevolgd door J. Louter uit Andijk. En eigendom van de familie J. Kissenau. De Goede uit Harder.
2 gaan we kijken naar catalogus nummer 110. Femke van Lerenstaten. Geboren 18 mei 2017. Vader is Olmer. Moedersvader is vader. Fokker J. Vriend uit de Zuidermeer. In eigendom van G.J.J. Boersma en B. Steven. Dan hebben wij in baan 1 catalogus nummer 73. Victoria van de Meijkade. Geboren 13 april 2022. Vader is Tiede. Moedersvader Deutschen. Gefokt door W.E. Lokhorst Ederveen en in eigendom van M.J. Heuker uit 1.
een merrie met veel rasuitstraling, door haar edele hoofd en een lange hals. Merrie die evenredig gebouwd is, die een zakje sterker mag in de bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Merrie zou iets meer kwaliteit in de beenwerk mogen hebben. De stap is kort. In draf toont de merrie hoog ritme, zou er bij meer bedragen mogen komen, heeft veel tempo nodig. Hele fraaie stemmerrie en vandaag geen aanwijzing voor de CK. Talen is nummer 110 en met een lange voorpluk, één hoofd. Merrie die iets kortbenig is, evenredig gebouwd, zou iets opwaarts gebouwd mogen zijn. BMW heeft voldoende kwaliteit. Die stap zou de merrie iets beter aan kunnen sluiten. De draf heeft een goed gebruik van het achterbeen, maar zou erbij meer oprichting mogen tonen. Ook deze merrie geen aanwijzing voor de CK. Dan vertalen we nummer 116. Dus een merrie met ruim voldoende rasuitstraling zou iets lichter in de halfverbinding mogen zijn. Merrie die goed in verhouding staat, een goede bovenlijn, een goede kruisrichting. Merrie die ruim en actief start en krachtig draagt met veel techniek. Merrie krijgt een uitnodiging voor de CK. Gefeliciteerd. Hoofdstel nummer 74. Tini van de Wolvarren. 13 april 2022 geboren. Vader is Friso. Moeders vader Nane. Gefokt en in eigendom van T. Vaatstra van de Ploeg uit Oudega. Rubriek 10 krijgen we in baan 2. Premiekeuring van kroonmerries. We zien binnenkomen getaaltjes nummer 112. Imre SR. Geboren 2 mei 2018. Vader is Menne, moeders vader Torben. Gefokt en eigendom van SC Ruiter uit Nijbeek. In baan 1 blijft getaaltjes 75, getaaltjes nummer 76 afwezig. Betekent dat voor de jury staat nummer 77. Geriane van het Geerland. Geboren 11 april 2022. Vader is Jurre. Moeders vader Fritse.
2020. In baan 1, Ulrike B. Geboren 29 april 2022. De vader is Bartele. Moedersvader Heitse. Gefokt en in eigendom van H. Bergsma Oostermeer. Tot slot, wat de volwassen paarden betreft, 112. Kroonmerrie, even kijken, 7 jaar oud. Merrie die grootarmig is, die iets meer behangvermogen hebben, verder dan wat voldoende rasuitstraling heeft. Langgeleide merrie met een voldoende rondrichting, voldoende bovenlijn, kruishoofd meer lengte mogen hebben. BWK heeft voldoende kwaliteit. We zouden de bal van de sprongverrichter wel graag wat correcter zien. De stap is resoluut en ruim. In de draf toont de merrie veel zweefmoment en veel ruimte. Ze krijgt een uitnodiging voor de CK. Gefeliciteerd. Deelnemers aan de rubriek 2C, hoofdstel nummer 41 tot en met 47. U mag zich melden hier bij de ringmeester van baan 2. We zien het eerste veulen binnenkomen in baan 2, catalogus nummer 46. Dinter D.J. Dinter is geboren op 20 mei van dit jaar. Vader is Johannes, moedersvader Ulbron. Gefokt en een eigendom bij A.P. de Jager uit Nuis.
Ja, we zijn eruit. Dus we gaan over tot de uitslag van rubriek 6b. Beginnen we met nummer 72. Nummer 72 is een jeugdige merrie. Iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Of voldoende sprekend in het hoofd. De hals heeft voldoende lengte. Wel iets onderhals. Voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is goed gelegen, zal wat meer lengte kunnen hebben. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Wel wat onderstandig in het voorbeen. De stap is actief. Het zal wat ruimer kunnen, is wel voldoende takmatig. In de draf, daar blijft ze toch wat op de voorhand. Zo zou ze nog wat meer aan kracht kunnen winnen. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 74, dat is wel een langgelijnde, hoogbenige merrie. Wel wat sprekender kunnen zijn in het hoofd. De hals is wat horizontaal, wel voldoende lengte. De rug is voldoende sterk, lendenen zouden wat sterker aan kunnen sluiten. Het kruis wat hellend, het beenwerk voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wat sabelbenig. Ook zou het voorbeen iets correcter gesteld kunnen zijn. Stap zien we voldoende takmatig. Iets meer ruimte kunnen maken in het voorbeen. In draf daar zien we voldoende gedragenheid, ook wel voldoende buiging in het achterbeen. Dan zou het voorbeen iets verder weggezet kunnen worden. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 121. Dat is een merrie die voldoende evenredig is gebouwd. Een sprekend hoofd. De hals is verticaal met voldoende lengte. Ook wel voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Zou ook weer wat meer lengte kunnen hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is actief. Stapt ook wel voldoende door het lichaam. In de draf blijft ze wat in een hoog ritme draven. Daarin blijft ze ook een klein beetje te voorhand. Deze merrie wordt vanwege toch het goede exterieur opgenomen in het stamboek met een derde premie. En dan nummer 71. Dat is een royale merrie die voldoende hoogbenig is. Al een goede voorhand heeft met een sprekend hoofd. De rug is voldoende sterk. Kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Beenwerk is voldoende kwaliteit qua royale hoeven. De stap, daar zouden we graag zien dat ze iets ruimer stapt, wel voldoende takmatig. Zou daar ook iets in kracht kunnen winnen nog. In draf, daar blijft ze ook wel in een hoog ritme draven. Blijft daar ook, of zou wat meer gedragenheid kunnen laten zien. Wel voldoende ruim. Dat is verder een zeer correct gebouwde merrie, maar gezien de bewegingsvorm vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 73. Dat is de merrie die lang gelijnd is, goed in verhouding. Ook een voldoende romprichting heeft. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals heeft een goede lengte, is ook verticaal gesteld. Verder ook een correcte bovenlijn. Kruis is goed gelegen, iets meer lengte kunnen hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook recht gesteld. De stap is iets gehaast, maar wel takmatig. In draf, daar maakt ze houding. Voldoende gedragenheid. Zou nog iets meer in verbinding kunnen lopen. Maar deze merrie nemen we op in het stamboek. Ster met een tweede premie. Ja, dan nummer 77. Ook een merrie die goed in verhouding staat. Voldoende lange lijnen heeft. Wel een sprekend hoofd. Ook een goede halsvorm. Een opvallend schuine schouder. Correcte bovenlijn. Ook een goede kruisvorm. De beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook wel royale hoeven. In de stap daar zien we voldoende ruimte. Laat ook een actieve stap zien. In de draf daar heeft ze voldoende buiging in het achterbeen. Dan zou daar ook iets in gedragenheid kunnen winnen. Draaft ook met een iets hoger ritme nog. Wordt opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Eigenaren van harte.
baan 2 hebben we inmiddels het volgende fenomeen. Rubriek 6c. U kunt catalogus nummer 78 van het programma doorstrepen, eveneens nummer 82. 78 en 82 blijven afwezig. Ik heb ook een bijschrijving voor u. Nummer 118 wordt toegevoegd aan deze rubriek. Talina van Maaike tekens.
2. Catalogus nummer 79. Tienke van Bokkum. Geboren 5 april 2022. Vader Johannes, moeders vader IJse. Gefokt en in eigendom van Bouke de Boer uit Nes.
Volgende, Mary, hoofdstel nummer 79. Had ik al aan u aangekondigd. En in baan 2 nummer 43. Nummer 43 is Fleur, geboren op 12 mei. Vader is Niek, moedersvader Mathies, gefokt en in eigendom van R. Benning uit Stuyfzand. We hebben in ring 1 ook een volgende deelnemer. Het is catalogus nummer 80. April 2022. Vader Johannes, moedersvader Rommert. Gefokt en in eigendom van NJC Pinaar uit Potchefstroom.
geboren 14 juni. Vader is Mans, moeders vader Epke, gekocht en in eigendom van Tineke de Boer uit Noordwijk. In baan 1 kijken we naar hoofdstel nummer 81. Victoria SR, geboren 6 april 2022. Vader is Albert. Moedersvader Lenne, in eigendom van Giel Ruiter uit Nijbeek.
Femke van der Middeldijk, geboren 26 mei van dit jaar. Vader is Elger. Moedersvader Heidse, gefokt en in eigendom van haar Koenje uit Nieuw-Leuven. En in baan 1 hebben we nummer 83. Salina uit de Westerring. Geboren 3 mei 2022. Vader is Teun. Moedersvader Dries. Gefokt en in eigendom van AFPW Kamminga uit de Westerring. Veulentjes die zijn ingedeeld in baan 3. U mag zich bevinden naar de begeven aan de voorring. Alle veulens die nog gekeurd moeten worden in baan 3. Er wordt op u gewacht. Getouwd nummer 27 tot en met 33. U mag naar de ring.
is in baan 2. Fien van E, geboren 6 juli. Vader is Hilbert, moedersvader Faber. Gefokt en eigendom van Erp Winschoten.
Ja, wij zijn inmiddels gestart met rubriek 6c. Voor me ontstaat nummer 84. Voldoende evenredig gebouwde merrie. Voldoende sprekend in het hoofd, maar een lange hals die verticaal gesteld is. Verder wel een correcte bovenlijn. Het kruis zou iets langer kunnen. Het beenwerk aan zich zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. Gewoon wat sabelbenig in het achterbeen. De draf, dus wel voldoende ruimte, maar zou het achterbeen verder onder de massa geplaatst moeten worden. In de stap, en dan mist het toch de takt vandaag. Dan gaat ze daar ook wel wat overkoord in het achterbeen. Dus de merrie wordt opgenomen in het stamboek zonder premie.
Jeppe. Moedersvader Norbert. Gevolgd en eigendom van J. Eckhart uit Peest.
Ja, dan gaan wij verder met de uitslag van rubriek 6c. Voor ons staat nummer 80. Dat is een royaal gebouwde merrie. Iets sprekender in het hoofd zou kunnen zijn. Hals ook het horizontaal gesteld, wel voldoende lengte in de hals. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag wat meer lengte in willen zien, dus ook wat hellend. Beenwerk voldoende kwaliteit, ook wel voldoende recht gesteld. De stap, dan kan het voorbeen wat verder weggezet worden. Het voorbeen is ook wat snel weg, dus hij zou wat taktvaster kunnen zijn in die stap. In draf zien we voldoende ruimte, ook een goede gedragenheid in de draf. Gezien de stap vandaag wordt ze opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 118. Het is een langgelijnde merrie, iets gerekter in het middenstuk is. Het zal voor het mooi iets opwaartse gebouwd kunnen zijn. Wel voldoende sprekend hoofd, goede halsvorm, een lange hals die verticaal is. Dan wel voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis is lang, wel wat hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld. De stap is actief, ook ruim, stapt ook wel goed door het lichaam. In de draf dan maakt ze voldoende houding. Nou, het is toch wat moeite om het juiste ritme te vinden vandaag. Wordt opgenomen in het stamboek vandaag met een derde premie. Dan nummer 79. Voldoende evenredig gebouwde merrie. Die ook voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal en heeft een goede lengte. Ook een correcte bovenlijn. Het kruis is voldoende lang, iets hellend. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Ook voldoende royale hoeven eronder. De stap in ontspanning. Dat is wel wat moeite om even te ontspannen. Maar zodra ze dat doet, dan is ze voldoende ruim en ook voldoende takmatig in de stap. In de draf zien we een functionele manier van draven. Wel een voldoende gebruik van het achterbeen. Ook een goed gebruik van het voorbeen. Goede ruimte daarin. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Ja, dan op kop in deze rubriek. Een royaal gebouwde merrie. Lang gelijnd. Voor het mooie zou ze iets opwaartser gebouwd kunnen zijn. Wel voldoende sprekend hoofd. De hals is verticaal, ook wel een goede lengte daarin. Verder een correcte bovenlijn. Het kruis iets hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit, ook passende hoeven eronder. De stap is, heeft een goede ruimte, het achterbeen sluit daarbij goed aan. In de draf daar zien we een heel goed zweefmoment, veel gedragenheid, komt makkelijk in balans. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek, ster verklaard met een eerste premie. Eigenaren van harte. We hebben in baan C nog 2 teulentjes te gaan en dan gaan we in de tweede ring verder met de rubriek ruinen. Dus eigenaren van de ruinen. Uw rubriek wordt verplaatst van ring 1 naar ring 2. Voor de familie Woudstra uit Turnen
tweede baan. Donna van der Zoeken, 14 juli geboren, nakomer van Jeppe, moedersvader Jeppe. Gevolgd in eigendom van meneer Volmer uit Lunteren. We gaan in baan 1 verder met de laatste rubriek van vandaag. En daarna krijgen we aansluitende kampioenskeuringen. Dus let op, we gaan aansluiten verder met de kampioenskeuringen. Rubriek 6D. Er blijven een aantal paarden afwezig. U kunt doorstrepen nummer 87. U kunt doorstrepen nummer 88. U kunt doorstrepen nummer 90. En u kunt toevoegen nummer 115. 115. Als het goed is hebben we 6 merries in baan. In de voorstelling verwachten we de 2 ruimen voor baan 2.
voor de veulens die gekleurd zijn in baan C. Catalogus nummer 42 en 47 worden uitgenodigd voor het veulenkampioenschap. 42 en 47.
mogen zijn. Beenwerk, coalitie kwaliteit tonen, achterbeen zo vrij en recht gesteld. Ruim stapt met een goede tact en regelmaat. In draf heeft hij een krachtig gebruik van het achterbeen. Wordt vandaag opgenomen en sterker klaar met een tweede premie. Nummer 114, u mag naar de voorstelling voor baan 2. Baan 2 gaan we kijken naar nummer 114, Ellen. Ellen is geboren op 10 februari 2021. Vader is Beert, moeders vader Bente. Gevolgd door Cosma Sellis uit Oudekerk, een eigendom van JC van der Ark en P. Wiebinga uit Oudbouwen. We gaan kijken in baan 1 naar catalogus nummer 86. Postin uit Ole Kloosterveen. Geboren 27 mei 2022. Vader is Omer. Moeders vader Jesse. Gefokt in een eigendom van G. Oldenburger Wessels uit Hooghalen. Ik wil nogmaals oproepen dat er zo dadelijk gelijk moet doorgaan met de kampioenskeuringen. In verband met de hitte gaan we de keuring zo goed mogelijk afhandelen. Tot nu toe zijn geselecteerd catalogus nummer 55, 98, 106, 107, 112, 81, 42 en 47.
nummer 114. Een 4-jarige ruin die veel jeugd uitstraalt. Een ruin die met wat spanning kampt, maar veel vermogen laat zien. Een typische ruin met een goede romprichting, voldoende bovenlijn. Beschikt over droog beenwerk en grote hoeven. De stap is krachtig en resoluut. In draf toont ruin veel gedragenheid. Heeft een hele mooie zelfhouding, veel oprichting. Hij wordt opgenomen in het stamboek en sterft klaar met een eerste premie. Ik zal u vertellen welke paarden tot nu toe zijn geselecteerd voor de kampioenskeuring. Catalogus nummer 55, 98, 106, 107, 112 en 81. In baan 2 zijn de veulentjes met catalogus nummer 42 en 47 geselecteerd. Dus ik hoor graag van de andere baan welke veulens zij geselecteerd hebben voor de kampioenskeuring. We zien inmiddels in ring 1 catalogus nummer 92. Tjitske.
juli 2022. De vader is Omer, moedersvader Ulbrik, gefokt en in eigendom van familie Emmens uit Noordgewacht.
47. Voor baan 1 hebben we catalogus nummer 91. Galerie Oud-Oorlog Kloosterveen. Geboren 25 juni 2022. Vader is Omer, moeder is vader Sauer. Gefokt in eigendom van G. Oldenburger Wessels uit Hooghalen.
hierna gaan we gelijk door met de kampioensvuring. Ik heb de nummers aan u genoemd. Jammer, van mij meer kaartje regelen voor deze, maar ik meer dus. Ben ik kwijt. Meetbriefje. Wij verwachten in de voorstelling een 55 en een 114. Dus de jeugdkampioen 114, de ruim willen we ook graag naar de voorstelling. 55 en 114 gereed maken voor de voorstelling.
85, 92, 115, 91, 86. Helemaal klaar. Dus 85, 92, 115, 91, 86. Hagen. Ja. Heeft al een meetbrief gescoord? Nee, die Marijn maakt het al. Marijn. Ja, wij gaan verder met de uitslag van de laatste rubriek, rubriek 6D. We beginnen met nummer 86. Het is een langgeleide merrie die veel behang heeft, voldoende sprekend hoofd. Een merrie die wel veel front heeft, correcte bovenlijn. Het kruis zou iets minder hellend kunnen. Het is wel goed gelegen. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, voldoende royale hoeven. In de stap daar zien we voldoende ruimte. Het achterbeen sluit daarbij voldoende aan. Er is wel een bemerking op de bewegingsafloop voor. In de draf daar blijft ze wat op de voorhand. Het achterbeen zou daar wat verder moeten ondertreden. Door het goede exterieur nemen we deze merrie op in het stamboek vandaag met een derde premie. En dan nummer 91, ook een voldoende langgeleide merrie die iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel een sprekend hoofd, verticale hals die een goede lengte heeft, een correcte bovenlijn, sluit goed aan. Kruis heeft voldoende lengte, is iets hellend. Het beenwerk voldoende kwaliteit, ook royale hoeven eronder. In de stap daar is ze voldoende actief en ruim. In de draf ja, daar blijft ze toch wat op de voorhand, maakt wel voldoende houding, maar zou meer gedragenheid moeten tonen in de draf. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. En dan nummer 115. Dat is een merrie die op stand veel front toont, ook een goede halsvorm heeft. Die sprekend is in het hoofd en een lichte hoofd-halsverbinding heeft. De bovenlijn die zou wat sterker kunnen zijn, zou wat meer aangesloten kunnen zijn. Het kruis heeft al voldoende lengte, het beenwerk heeft ook een goede kwaliteit. De stap is ruim en actief. Het achterbeen zou misschien iets meer kunnen buigen, maar sluit wel voldoende aan in de stap. In de draf dan maakt ze een goede houding, toont een goed zweefmoment, loopt makkelijk in balans. Ja, die merrie waardeert zich zowel in stap en draf enorm op. Wordt opgenomen in het stamboek, sterverklaard met een tweede premie. Ja, nummer 92, een merrie die evenredig gebouwd is, met een vloeiende beleiding, sprekend hoofd, een goede halsvorm,
sterke bovenlijn. Kruis is goed gelegen, voldoende lengte erin. Beenwerk goed rechtgesteld, voldoende kwaliteit, passende hoeven erbij. In stap zou het iets ruimer kunnen. Achterbeen sluit goed aan, goede takt. En zojuist laat ze ook dan al wel weer voldoende ruimte in het voorbeen zien. In de draf toont ze veel gedragenheid, loopt makkelijk in balans. Kan ook voldoende makkelijk schakelen daarin. Deze merrie nemen we op in het stamboek, verklaren we ster met een eerste premie. Ja, dan weten we het resultaat van nummer 85 ook. Evenredig gebouwde merrie, toont veel front op stand, sprekend hoofd. Iets een onderhals, maar wel een verticaal gestelde hals met een goede lengte. Correcte bovenlijn, kruis is ook goed gelegen. Hard en droog beenwerk, voldoende royale hoeven. Het achterbeen is iets sabelbenig. In stap daar zien we veel ruimte, is ook actief. Laat een goede takt zien in de stap. In draf zien we een goed zweefmoment, een goede buiging in het achterbeen. Het voorbeen wordt ook goed naar voren weggezet. Ook deze merrie vandaag ster met een eerste premie. Eigenaren van harte. ...85 en 92. Gefeliciteerd, mooie eerste premie. Betekent 92. Familie Emmens nooit gedacht, is lid van de vakvereniging, dus die wordt ook terug verwacht voor de kampioenskeuring.
3 jaar en oudere merries 98, 106, 107, 112, 81 en 92. Die zijn aangewezen ook voor het kampioenschap 3 jaar en oudere merries. Dus we hebben zo dadelijk eerst 55 voor het jeugdkampioenschap, dan 114 voor het ruime kampioenschap en dan voor 3 jaar en oudere merries 81, 92, 98, 106, 107 en 112. Ja, we beginnen met het middagprogramma De Kampioenschappen. En we zijn begonnen met het jeugdkampioenschap. En hiervoor is uitgenodigd catalogus nummer 55. Een Twenter die vanmorgen een eerste premie behaalde. Het is een langgelijnd Twenter, goed ontwikkeld, ruim voldoende rasuitstraling, sterke bovenlijn. Een merrie die goed stapt met veel tact en ruimte. In draf afdruk toont en kan schakelen. Dus deze merrie wordt vandaag uitgeroepen tot jeugdkampioen van de Fokdag Groningen-Drenthe. Gefeliciteerd.
En op deze fokdag zijn ook 2 ruinen gekeurd en beide sterverklaard. En catalogus nummer 114 is sterverklaard met een eerste premie. Een hele jeugdige, rassige ruin die een goede bovenlijn heeft, goede kruisligging, grote hoeven, droog beenwerk, die krachtig stapt en met veel gedragenheid draaft. Dus we roepen deze ruin vandaag uit tot kampioen van de ruinen van de fokdag Groningen-Drenthe. Gefeliciteerd. En voor de nummer 55, hou er rekening mee dat u nog terug mag komen voor het algeheel kampioenschap. De jeugdkampioen wordt uitgenodigd voor het algemeen kampioenschap. In de vooropstelling verwachten we nummer 81, 92, 98, 106, 107 en 112. Jullie mogen straks samen binnenkomen en doen een rondje stap en daarna 1 voor 1 ronde draf. ...81, 92, 98, 106, 107 en 112. Jullie mogen binnenkomen.
We willen graag in de ring 81, 92, 98, 106, 107 en 112. En daarna gaan we verder met de hengstveulens 3, 6 en 11. Het wordt al warm, dus we willen graag doorwerken, jongens. Zorg dat de paarden klaarstaan, dan kunnen we iedereen lekker op tijd naar huis laten gaan. Nee, heb ik niet. Gaat er niet worden. Sterker nog, mijn zoon heeft gisteren... Dan mogen ze de baan verlaten en dan één voor één een ronde draf. Dus ze hoeven niet eerst op te stellen hier, kunnen gewoon meteen over in draf. Staan met binnenkort.
De jury was nog even aan het overleggen. Dat geeft mij nog even de gelegenheid om aan jullie te vertellen dat we straks in het algemeen kampioenschap een mooie ereprijs hebben aangeboden door AGA Okkema. De winnaar vandaag in het algemeen kampioenschap krijgt een gratis dekking van Stal de Mersken. En straks, als we de kampioenen gaan huldigen in het algemeen kampioenschap, dan verwacht ik natuurlijk ook wel een beetje lawaai op de tribune. Ik weet niet of jullie zo stil zijn door de warmte, maar er was weinig lawaai. We willen straks natuurlijk graag jullie enthousiasme voor de beste paarden van deze fokdag Groningen-Drenthe. Ja, en wij zijn er inmiddels wel uit. Kampioenschap 3 jaar en oudere merries. 6 paarden terug in de baan. Ik denk over het geheel een mooie kwaliteit paarden in de baan. Ja, en dan beginnen we maar met het reservekampioenschap. Het is een merrie die een hele sierlijke beleiding heeft. Zeer correct gebouwd is. Stapt ook makkelijk. Draafde zojuist ook weer met een heel goed gebruik van het achterbeen. Voor ons wordt vandaag kampioen, reservekampioen, 3 jaar en oudere merries, nummer 106. Ja, en dan de kampioen. Een merrie die heel goed stapt, ook een heel correct exterieur heeft, goed fundament heeft, goed kan stappen, stapt makkelijk door het lichaam. En draafde ook met een hele functionele draf, goed achterbeengebruik. Voor ons kampioen, 3 jaar en oudere merries is geworden, nummer 92. Eigenaren van harte. En nodigen we ook de reservekampioen en de kampioen uit voor het algeheel kampioenschap. Volgens mij alleen de kampioen hier, hoor. Volgens mij alleen de kampioen hier. Nee, alles? Fokkers, eigenaren, van harte gefeliciteerd. Er worden natuurlijk mooie foto's gemaakt voor het nageslacht. Er mag geen licht en niks om, hè? Het is wel een beetje kaal, man. Gaan we nog een keer doen, hoor, Jan? Die linten zijn te lang. Felicitaties en mooie statiedekens aangeboden hier bij de Fokdag. De 47e Fokdag hier in Tolbert van de Fokvereniging Groningen-Drenthe Combinatie. En 92 en 106 worden beiden uitgenodigd voor het algemeen kampioenschap zo dadelijk. We verzoeken catalogus nummer 3, 6 en 11 naar de vooropstelling te gaan. Hengstveulens 3, 6 en 11. Graag naar de vooropstelling.
En natuurlijk uw waardering. Voor Tjitske E. En we gaan zo dadelijk eerst verder met de rubriek Hengstveulens. Catalogus nummer 3, 6 en 11. Jullie mogen binnenkomen. We hebben 3 hengstveulens voor het kampioenschap, veulenkampioenschap. Wat de jury betreft mogen ze binnenkomen. Catalogus nummer 3, 6 en 11. Verzoek voor Wieneke Waaier en Dick Brummel om zich te verplaatsen of te melden hier in de ring. Wieneke Waaier en Dick Brummel graag hier naar het middenterrein.
Voor de Merrie Veulens verwachten we 28, 30, 34, 35, 42 en 47 in de vooropstelling. Dus graag naar de vooropstelling 28, 30, 34, 35, 42 en 47. Daarna hebben we een algemeen kampioenschap en daarvoor verwachten we 55, 92 en 106. De eigenaar van het beste paard van vandaag, de algemeen kampioen, krijgt een ereprijs aangeboden door Tal de Mersken. AG Okkema biedt voor het nieuwe seizoen een dekking aan van een van de hengsten bij hun op het station. En Age maakt nog even een aanvulling. Als je nou geen paard mocht hebben, dan mag je een avond met Age op stap. Nou, dus er zijn altijd mooie prijzen te winnen.
Hier in de baan 3 eerste premie hengstveulens. Vanmorgen hebben we 4 rubrieken hengstveulens gekeurd, waarvan de kwaliteit over het algemeen goed was. Ondanks de warmte hebben ze zich goed gepresenteerd. Aan ons nu de taak om hier de kampioen uit te halen. We hebben gekeken naar welk veulen wij het meest compleet vinden. En de keuze voor ons is gevallen op nummer 6. Kampioen nummer 6, Elmer van Oost-Indië. Gefokt in een eigendom van W.J. de Haan uit Zevenhuizen. En Elmer is een Elger keer Epke. Fokker, eigenaar, familie de Haan uit Zevenhuizen. Van harte gefeliciteerd. Betekent dat we hierna de merrieveulens gaan krijgen. Catalogus nummer 28, 30, 34, 35, 42 en 47. Felicitaties worden overgebracht namens de jury en namens de voorzitter van de vakvereniging, Pieter Wiemega. Natuurlijk uw waardering voor dit veulen, de beste hengstveulen van vandaag, Elmer van Oost-Indië. Hebben jullie zelf niet gecheckt? Ja, deze 3 van mij. Ja,
Na de rubriek Merrie Veulens graag veulen nummer 3 nog een keertje terug in de baan. Voor een extra prijs voor het beste veulen uit een veulenboek of stamboek Merrie.
In de baan hebben we nummer 42, Eeldertje van de Peesterhoeve. En Jeppe, Kin Norbert van Eckhart uit Peest. En we hadden zo net gekeken naar nummer 35, Daisy PM. Nummer 34 blijft volgens onze administratie afwezig. En het eerste veulentje waar u Abe Brandsma het meest zag lopen was catalogus nummer 28. Doni Femke van der Middeldijk. En Jeppe Keer Johannes. Dan nummer 47, Dena Femke van der Middeldijk. En Elger Keer Heitse van de familie Koenjer uit Nieuw-Leusden. Vijf merrieveulens die gaan strijden om de titel Beste Merrieveulen van de Fokdag 2025 Groningen-Drenthe combinatie. Na deze rubriek verwachten we terug 55, 92 en 106. Eerst hebben we nog een huldiging voor Hengstveulen. Uit een stamboek of veulenboekmerrie. En volgens mij wordt nummer 3 daarvoor gehuldigd. En die huldiging zal zo dadelijk na deze merrieveulens zijn. Dus nummer 3 graag naar de vooropstelling. We zien hier rondstappen nummer 28, 30, 35, 42 en 47. En hier in de baan een hele mooie collectie eerste premie merrieveulens. Gekeurd door 2 teams in 2 verschillende banen. Nu allemaal bij elkaar. Nou, het is echt genieten, zoveel kwaliteit als er hier in de baan loopt. We hebben weer gekeken wat we het meest complete veulen vinden. En kampioen merrieveulens wordt nummer 42. En graag zien we ook veulen nummer 3 terug in de baan.
Beste merrieveulen van vandaag. Felicitaties voor de familie Eckhart uit Peest. Eeldertje van de Peesterhoeve. Vader is Jeppe, moeders vader Norbert. Ja, zullen we een foto maken nog? Felicitaties namens de jury natuurlijk. En we willen graag een paar mooie foto's maken. We doen voor eerst Frank. Daar. Nee, komt wel. Dick komt eerst. En daarnaast catalogus nummer 3. Het hengstveulen Douwe van het Geerland. Dat is een Hilbert uit een hettemerrie. Stamboekmerrie. En daar geeft het bestuur van de fokvereniging een extra prijs voor. Ja, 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 ja. Ja, yes, yes, yes. Super. Ja, ja. Oh ja. Ik heb hem. Het is wel een uitdaging. Heb je hem? Als alle felicitaties zijn overgebracht en de foto's zijn gemaakt, krijgen we een ereronde van deze laatste 2 hengstveulens. En dan gaan we ons opmaken voor het laatste kampioenschap. Het algemeen kampioenschap. Met die mooie ereprijs aangeboden door Age Okkema van Stal de Mersken. En daar komt ze langs. De beste merrieveulen van vandaag. Nummer 42. Van harte gefeliciteerd, Eeldertje van de Peesterhoeve. En natuurlijk uw waardering. Zo, dan gaan we ons opmaken voor de laatste rubriek van vandaag. Het algemeen kampioenschap. Catalogus nummer 55, 92 en 106. Jullie worden verwacht in de ring. Drie merries hebben zich geselecteerd voor dit kampioenschap. Nummer 55 gaan we als eerste zien. Van de familie Kamminga uit de Westereen. Ja, dit staat een maatschap ook. Dit is valt steeds.
U ziet ze binnenstappen. Voorop 55, Yveske Anna uit de Westereen. Een gosse Keert Tjalle. Van de maatschap Kamminga uit de Westereen werd ik net even gecorrigeerd. Daarachter, nummer 92. Tjitske en Almer Keer Uldrik van de familie Emmens uit Nooit Gedacht. En daarachter loopt Pleun van Pulkstuin en Timen Kedries van de familie Turksma Bakker en Gazendam Vorenkamp uit Norg. U heeft vast een favoriet. Laat u het horen. Misschien kunt u de jury overtuigen. En krijgt u gelijk. We gaan ze om de beurt nog een rondje laten draven. En dan wachten we af wie er gehuldigd wordt als algeheel kampioen. Is nummer 55 uw favoriet? Laat het horen. Het is... Yveske Anna uit de Westereen. En dan komt de volgende merrie binnen. Is zij uw favoriet? Dan gaan de handen op elkaar voor nummer 92. Tjitske E. En dan nog één te gaan. De best van 3. We krijgen nummer 106. Is zij uw favoriet? Laat u dan horen voor Pleun van de Pellingstuin. En we zien ze allemaal weer binnenkomen. En dan ga ik de microfoon naar de jury brengen. En gaan zij ons vertellen wie de algemeen kampioen wordt van vandaag. Goed, ja, dan zijn we alweer toegekomen aan het algeheel kampioenschap. Het is een lange dag geweest, het is warm. Dus ik moet zeggen, de paarden hebben zich goed gehouden. Ze presenteren zich toch elke keer weer op een hele nette, functionele manier. Dat is ook een compliment aan de voorbrengers. Ze hebben zich goed getraind, goed conditie. Ja, en dan hebben we 3 paarden terug. En we kunnen wel zeggen dat het een groep is met veel uniformiteit. Ze hebben allemaal een sierlijke beleiding. Correct gebouwd. En ook nu stappen ze weer actief en hebben we weer een mooie functionele draf gezien. Ja, en zoals we zeggen, kampioenschap, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Dus het kan maar zo ook een stukje omdraaien zijn. Ik begin maar eens met het reservekampioenschap. En ik denk dat het Twenter het goed volgehouden heeft. En ook een hele mooie ronde draf wil iets zien. Dus nummer 55 wordt reservekampioen. Ja, en dan het algeheel. Wie wordt de kampioen? 2 hele complete paarden. Zoals gezegd, mooie beleiding, goed bewegen. Ja, en dan moesten we toch concluderen dat de eentje het toch net even wat langer volhield dan de ander. En zich in draf nu, dat gaf ons ook de doorslag, net even wat flitsen en wat beter liet zien. Ja, en dat is dan de conclusie dat voor ons kampioen is geworden nummer 106. En dan mag inderdaad geklapt worden.
Eigenaren gefeliciteerd. Felicitaties van de voorzitter, de heer Wijmega, aan de kampioen en de reservekampioen. Volgens mijn gegevens zijn alle prijzen uitgereikt en gaan wij luisteren naar een stukje van het Wilhelmus voor de kampioenen en de reservekampioen hier van de Fokdag Groningen-Drenthe. De ereronde van de kampioenen. Fokdag, 27e Fokdag, Groningen-Drenthe combinatie. Van harte gefeliciteerd. Iedereen bedankt voor de geweldige medewerking vandaag. Het ging soepel, het ging vlot. Alle paarden aan de baan. Voorbrengers, eigenaren, hengstenhouders, iedereen die er was, bedankt en tot een volgende keer.
iedereen